In kwarten zullen wij met een zogenaamd nazorgbezoek zullen wij horen. Dat zal de FUMO voor ons doen. En die zal bij boerendel om te zien of zij dat dien hebben. En merken wij nou dat het verwerkt is en er is gewoon een skinne schouwverklaring, dan is er niks aan de hand. Kan men gewoon aan de gang gaan. Merken wij dat er geen skinne schouwverklaring is, dan binnen wij mogelijk verplichten om het te melden aan de NVWA, Voedsel- en Warenautoriteit. Want het gaat over dierwelzijn en volksgezondheid. Die skou is van belang voor de afhandeling van alle skiën. Intussen is de eerste snee op grondplakken al van het loon hellen. Ze ook bij de familie Van der Meer van Twieslerheide. Ja, heel lijkt het. En dan is de afwasie wat we eraan van het juiste in vinden. De meesten alles al horen kennen. We zaten het eerst al hier apart. En dan showen we wat er van het juiste uitkomt af. Zie maar het echt expliciet zeggen van je moet het oproemen hier. En dan komt er heel wat oors om een hoeken te zien. Er springt nou ook de politiek bovenop. De partij BBB wil dat er speciale protocollen komen voor dit soort van branden en de afhandeling van de skiën. We vinden vanuit BBB dat de oergiet wel een rol in spelen moet. Als er een calamiteit zich voordoet, dat net zo is dat dan al die mensen heel lang in onzekerheid zitten. Dus dat voortduidelijk is hoe de afwikkeling, of de verzekering waar die verantwoordelijk voor is. En een protocol wat dan in werking gaat. Diezelfde roep komt ook vanuit de gemeente. Voor asbest is het keurig regelen. En wij zullen ook als gemeente samen met het LTO en met de veiligheidsregio zullen wij een brief opstellen naar de minister van EZK. Want wij willen een protocol. Protocol rondom zinnenbril, er komen steeds meer. En wij merken dat er qua certificering, qua verzekering, dat het gewoon net duidelijk is. En ook, als je gevolgschade hebt, wat die boeren hebben, want je zult maar boer wezen, dat er geen fonds is waar het boeren eventueel uit putten kennen. Bij Van der Meer zetten ze het gas nou eerst apart. Het is nou van het loon aan Noah, maar de zwargen bleven. Nou ja, wie wij hier ook wel. Dat we gaan zijn, we zullen proberen of we nog wat of we hier naar wij kennen. En wordt maar het maar een trieter met dat ze daarachter blijven. Maar wie weet het eigenlijk net hoe het al hier komt.